Hopelijk vergaat het Julian beter. Hij is al 5 jaar geleden zijn bedrijf begonnen en met zijn 25 jaar de archetypische jonge entrepreneur. Hij ligt niet wakker van een pitch als deze. Hallo beste dragons. Hallo. Ik ga even op mijn plaats staan. Mijn naam is Julian Jachtenberg. Ik ben een van de oprichters van een scale-up die slechte slapers helpt met een bewezen en gepatenteerde uitvinding van de TU Delft. Het is zo dat wij 1/3 van ons leven spenderen terwijl wij slapen. Alleen is het zo dat 1 op de 4 Nederlanders slecht slaapt. En slapeloosheid heeft op de lange termijn desastreuze gevolgen voor je gezondheid. De oplossingen die er nu zijn, zijn vaak beperkt tot medicatie met ook verslavende en vervelende bijwerkingen. En toen ik dit zag gebeuren bij mijn eigen moeder, ben ik op zoek gegaan naar oplossingen in de wetenschap en in de technologie. Daar vond ik de kracht van ademhalen en tevens mijn gepatenteerde uitvinding, de slaaprobot. De slaaprobot is een hulpmiddel dat bewezen is om slechte slapers met het belangrijkste oorzaak achter slapeloosheid te verhelpen. Namelijk chronische stress en nachtelijk gepieker. Het product werkt door een fysieke ademhaling die op en neer gaat te simuleren, die de ademhaling van de gebruiker kan vertragen. En het vertragen van de ademhaling zorgt er weer voor dat lichaam en geest kunnen kalmeren. Meerdere studies hebben nu al aangetoond dat voor maar liefst 73% van de mensen dit een effectieve oplossing is. Wij hebben al een samenwerking met een koninklijke beddenfabrikant uit Nederland en hebben al 8000 mensen weten te helpen aan een betere nachtrust. We hebben dus het gevoel en ook het bewijs dat we aan de vooravond staan van een slaaprevolutie. Dit gaat alleen maar groter worden dit jaar. Daarom vraag ik vandaag een investering van 1 miljoen euro tegen 10% van de aandelen om zo onderdeel te worden van onze missie om de wereld beter te helpen slapen. Slaap lekker. Julian, ik heb hier volgens mij iets over gelezen. Want hebben jullie ook een award gewonnen? Klopt dat? Klopt. We hebben recentelijk een grote belangrijke innovatieprijs gewonnen. 2 weken terug. We mochten daarvoor in gesprek met de koning, onder andere. Ja. Ja. Je houdt hem ook lekker vast, Michel. Hou je hem zo? Nou, we zien het hier net niet achter ons. Maar je kan hem dus in bed. Even of ze dat dekentje weg doet. Gaan we eventjes ernaast staan. Ga er even bij liggen. Wie is iets anders vragen? Ga er even bij liggen. Kunt u alsjeblieft dat dekentje weghalen? Ja, beter. Enerzijds. Kom even kijken. Ja, kom vooral hierheen. Enerzijds kan je echt liggend op je zij, alsof je iets omarmt. Het kan ook op je buik of op je rug. Maar ook in het geval dat je gaat zitten, eigenlijk als een bijvoeging van de meditatie. Maar het is in bed een soort van lepeltje met je partner. Ja, klopt. Maar waarom heb je voor deze vorm gekozen? Nou, de vorm hebben wij gekozen omdat je wil er goed mee kunnen omarmen. Om die ademhaling te kunnen voelen. Ik voel niks. Nee, we gaan hem aanzetten. Ja, nu staat hij aan. En dan zul je langzaam dus een op- en neergaande beweging voelen. En hoe langer je het in gebruik neemt, hoe beter zich dat ook afstemt op jou. Want het is dus niet een dom ritme. Het gaat zich echt aanpassen op het ritme dat jij zelf hebt. Oh, dat ook. Oké. Okay. Ja, dus in het geval dat je dus heel hoog in dan gaat hij jou langzaam naar beneden helpen. Juist, want anders werkt het niet, hebben we ook gezien. Dan is het minder effectief.